Johan van Aken is beeldkunstenaar. Hij maakt videokunst, muziek en schilderijen. Het Frieske landschap en geometrische vormen binnen vaste weerden in zijn werk. En hij zette ik in de race om onkocht te worden door het Fries Museum. Want het museum heeft een wedstrijd optuigd voor de opening, waarbij het publiek bepaalt welk werk er onkocht wordt. Ja, ik ben mijn hele leven aan het zieken en aan het verdiepen. En dat is gewoon eindeloos. Daar komt geen einde. Daar zit geen einde. Het einde in het begin, dat valt misschien eens een keer samen en dan weet je het. Maar ja, ik heb nog nooit iemand ontmoeten die dat bereiken had. Dus als dat op een gegeven moment, dan gaat het er gewoon om van wat doe je er zelf mee? Ja, het vol. Johan van Aken maakt graag filosoferen. En als beeldkunstenaar maakt het schilderijen, dat om fotografie en is benaamd de laatste 10 jaar dwaande met videokunst. Hij is 64 en maakt het al kunst toen 1978. In zijn werk beziekt Johan het Frieske landschap te vertalen in abstracte geometrische beelden. Zo stel, ik ben beroepsmatig kunstenaar die eigenlijk via de net meehield wat er mij gemoeid is. Zich daarmee bezig houdt, zo min mogelijk. Ik had vroeger wel, ik me zeggen, werken van dat ik altijd dacht dat ik een bepaalde leeftijd had, dan wil ik vrij wezen om te doen wat ik zelf wil. Dus dan wil ik net mijn planning zitten van ja, nou werk ik voor het breed en nou ging ik met de kunst bezig. Dus ik ga eigenlijk vanaf mijn 50ste zijn van nou wil ik me helemaal vrij op de kunst richten. Ik heb mijn eerste schilderijtje in 1978 van een IJsselmar-dikje. Dus van het landschap in een vertaling naar helemaal abstract. Hier ben ik vanaf begin 2000 weer meegegaan. En in de tussentijd is het geometrische abstracte eigenlijk er ik steeds geweest. Iedereen heeft mij te horen te mij. Ik probeer te schilderen met de camera. Hè. Dus als ik net de schilderdiscipline, als ik dat net beoefen hier, en dat doe ik nog wel steeds, dan kan ik mooi happen binnen die ding, dan hier ik nooit zo'n filmpje kennen. De Arranetiert struint Johan vogelhutten in de provincie aan. Hij maakt daar dan beelden van het landschap. We zullen nu naar een vogelhut hier vlakbij. Daar gaan we nou heen met die. Kunt u wel even aanwijzen? De lijn, ja, daar gaan we heen. En daar ziet ik een hele mooie vogelhut. Dat is uiteindelijk ik wel een stuk van het onderzoek fietsen en wandelen en dan in de natuur het gebied verkennen. Dat is wat vies, wat interessant is voor die. Dat hebben we nou beduiden. Ja, mooi stukje natuur. Ik kan eens even tot rust komen. Ik kan eens even zien. Ondanks de Rijn. Ondanks de Rijn. Maar we komen daar wel in de beschermde lijten van de vogelhut. En dan kunnen we mooi even uitzien over de lijn. Dan kunnen we ontstressen. Van Aken maakt het zijn keus te jaren met zijn vrouw Rick. Ik wil wel graag in mijn foto stellen, Rick. Hoe kun je nou foto's maken met die tas? Nee, deze wel even. Ja, maar nou de foto's. Zo, je direct bekvechten, hè? Met altijd. Is dat iets, hè? Ja. Ja. Dus hij heeft altijd wat doors in de holle als mij. Ja, ja. Het is van alles. Muziek, hulp, meedenken, brainstormen. Want ja, uiteindelijk van dat dorst ding was het eigenlijk wel wat 3 man bij Broekenkoerst. Maar ja, dat is gewoon net futlijn. Dus dorst het, dan mag het wel low budget van. Dus dan doe je dat zo. En dat is mooi dat je de feeling hebt met elkaar dat zo werkt. Dus dat, en dat je beide genietje van dat chen en dat bewegen in de natuur. Ja, dat vind ik mooi. Juist wist je ook best. Ja. Ah ja, mooi. Even tot rust komen. Zo. Hier zit de druk op. Dan heeft hem ik even naar. Zitten hier met die wolkenloften. Oh ja. Maar je kunt alle dagen wel in. Ja. Dat maakt het niks uit.
Ik wil die share van dat ik inderdaad rond eigenlijk altijd wel een fascinatie voor rond. Toch kijkjes. Laat ik in deze video zien. En dat komt leuk genoeg, ik werd in de vogelhutten. Alleen dat is, zat de natuur en zat het is en zat het daar in het landschap gebeurt. En hier is het manipuleerd. Eegwijd. Zij hiet het werk van Johan dat op de nominaties zit om kocht te worden in de wedstrijd van het Fries Museum. Dit is de vogelhut aan het Ieselmarkt, de Mok. Je moest eigenlijk voor zitten gaan en gewoon die meenemen litten op de reis die wij maken gaan. Met z'n tweeën op een fiets naar al die vogelhutten. Zo'n nieuwsgierigheid en fascinatie, dat is gewoon uiteindelijk waar het om gaat. Gaat gewoon hoe zus je naar de wereld, hoe ben je daarmee bezig. En dan vervolgens zie je een medium. Ja, daar komt nooit achter de werkelijkheid die achter de werkelijkheid leidt om mijn pad. Ja, maar die nieuwsgierigheid, dat is gewoon. En het antwoord gaat het net om. Het is gewoon de nieuwsgierigheid wees vergiest. De verwondering om het zo te zeggen. De zoektocht. De zoektocht, ja, wees. De heilige graal. Ja, het gaat net om het doel, maar om de waarde naar daar. Ja, dat is interessant, ja. Daar gaat het om, ja. Ja, dat gaat toch mooi zijn. Dan word ik stil. Ja, nou ja, dit is inderdaad wel, zo zal het zijn. Dat is precies wat, beter kan ik het net verwoorden.